Maar van wijn gepraat, als hier zegt, Bart was allemaal in het middel. Ik denk aan die twee zins wat zo wijn, verschrikkelijk wijn gevat het. Ik weet ook zoals jij nog zei, was het tweeling, maar dat was ook bijna na elkaar. En hulle ja, na elkaar aan kies. En hulle bly nou op die plaats ook samen met een paar maanden slecht. Kijk, die omzet, kijk, maar. Kijk, daar was slecht nog opgehouden. Daar beginnen hulle nou. En dat die oude moet hulle enige iets getry. Maar op die eind toe moet hulle maar weg, ja. Toen jij hulle nog weg, nog aan blijven in die kaap. Want kijk, waar moet hulle werk krijgen? Nou sikkel hulle maar die kaap. Ja, het is beter daar waar niemand in afval werkt, niet? Ja, dan gaan we hem strijken en borden vast en zo. In ieder geval, maar later op puntjappies gaan, later bij de raadskarren in je school gespeeld. Maar zo doen we nog meer verslecht. Nou zei die oom, nou blijven later aan een rioolpijp, een zeepunt, wat dan niet meer werkt, van een oud dikpijpen wil uit. Prachtig, zoals die oons in Rio de Janeiro, ne? Ja. Wat ons gezien het. Hij zei, als jij nog wel wil schrijven, dan moet je nou schrijven, die Botta broers, die pijp, zeepunt. Maar nou blijven we aan die pijp, maar alles slecht. Oh, ja, alles slecht. En morgen komen we zo die pijp te krijgen. Maar kijk, zoals een moeder, nou, maar als kijk een moeder, altijd maar. Weet, zij maakt toen maar een postbusje in die kaap opvallen. En dan zijn er een geldje stil hier bij de opa wat nou weggejaagd of zo. Dan plaats je het maar oren in die postbusje dat er allemaal een leven dingetje. En een tractaatje en zo stil zijn we maar samen in die geld. Maar wat die tractaatje vermeld net, we vatten net die geld. En toen op een zaterdagmorgen, toen kwam we zo in die pijp uit de kruip, toen staan we zo voor die pijp, toen zei hij in. Die senior pijp, nou voor die junior. Vat je die klam leeg kannen. Dan loop je het in en kijk of je van zo'n kan wijn kan krijgen voor die naweek. Maar als je terugkomt, kom maar bij die postbus om. Kijk of Mani weer geld gestuurd heeft. En die loopt toe. Nou die kannen ingereden, nou die kan wijn. Maar nou die glaskannen nog. Nou kom hij huis toe. Maar bij die postbus kom je om en daar leidt toen net een briefje. Wat baie slechtenis. Dat is een paar schielijk oorleden. Nou voel die jonger kind zijn maar slecht. En hij doet met die kan wijn strijken en nou weer pijp toe en nou zit hij af. Nou gaan zit hij voor die pijp en hij zet die kan wijn niet neer en hij doet die briefje bij hem. En hier komt zijn broer later uitgekrepen bij die pijp. Hij zegt, Jan, hoe kwam je niet in nie? Hij zei, broer, dat het bijna slechtenis. Hij zei, Jan, wat is het? Wat is het? Hij zei, een paar skielik oorleden. Hij zei, Jan, je moet niet meer zo schrik maken. Ik heb nog net gedink dat je die wijn gebreid.